Petra Dassen-Hoese is jarenlang burgemeester geweest in Bezel, maar moest nu toch echt aan de slag als burgemeester van Kerkrooij, de plaats waar ze vanaf komt. De plaats waar ze geïnstalleerd werden was niet het gemeentehuis, ze werden in Gaia Zoo geïnstalleerd door gouverneur Theo Boves. Het is de eerste keer dat Kerkrooij een vrouwelijke burgemeester kreeg. Dassen wordt de opvolgster van Jos Som en die was maar liefst 18,5 jaar burgemeester van Kerkrooij. Tijdens dezelfde vergadering dat Som zijn ontslag indiende, werd Petra Dassen geïnstalleerd als nieuwe burgemeester. De ambtsketen zit in ieder geval als gegoten en de hamer zal ook nog wel winnen, al is het te hopen dat ze die niet te veel nodig zal hebben in de lokale politiek van Kerkrooij. Ik denk dat we van deze toespraak nog lang zullen genieten qua inhoud. Het was indrukwekkend en het applaus wat u kreeg is tekenend voor hoe uw toespraak hier is ontvangen. En ik denk dat dat ook een hele mooie afsluiting is van deze bijzondere raadsvergadering. Alleen moet ik u vragen om te sluiten, want ik ga geen hamer meer. Dus, maar dat is wel lied, hoor. Ja, dat is lied, maar dat kan ze helmet houden. Ja, maar. Bij deze sluiten we de vergadering. Goed zo.